Ja, dit is een werklegging. Het is alweer een tijd geleden dat ik een werklegging heb gedaan. En dit is een vraag van Jacqueline. En Jacqueline die vroeg aan mij of ik een werklegging wilde doen. En in die zin een werklegging wil doen wat te maken heeft met hoe ik zelf hem altijd leg voor mezelf. Omdat als ik een werklegging leg, dan ik heb altijd verschillende banen in mijn leven. Dat is altijd heel vaak al zo geweest, laat ik zo zeggen. En daardoor, als ik werkleggingen leg, dan wil ik ook altijd meteen verschillende banen die ik heb in mijn leggingen krijgen. In mijn werklegging krijgen, in mijn grote legging. En Jacqueline zei tegen mij van ja, misschien wel leuk als je volgende keer live gaat, dat je dan iets kunt vertellen over die werklegging die jij altijd legt. En toen dacht ik, ja, vind ik een hele goeie. Want er zullen wel meer mensen zijn. Aantal mensen zoals die bij jullie, of het kan ook zijn dat jij dat ook hebt, dat jij verschillende soorten banen hebt. En dat je denkt, ja, een beetje lastig om die altijd allemaal apart in een grote legging te leggen. En dat hoeft zeker niet, omdat dit sowieso een grote legging is. Dus je kunt er ook voor kiezen om je vraag die over een aantal werksituaties gaat, om die gewoon in één legging te krijgen. En ik vond het een hele goeie. Dus dat is de reden dat ik het gewoon nu zo doe. Want dat is veel duidelijker dan in dit geval op live gaan. Goed, wie weet dat het ooit in de toekomst wel kan. Maar voor nu doe ik het gewoon even zo. In ieder geval heb ik nu een overhead. En ik ga dit eerste filmpje in het echt maken. Wat te maken heeft, dat ik mijn overhead gebruik. Dat is een camerastang. Waar je dus gewoon je mobiel dus zo kan zetten op die camera. Zodat hij alles erop krijgt. En zo waar. Zelfs het hele grote kleed. En dit is echt een heel groot kleed. Kreeg ik erop. En waar ik normaal altijd een hele capriolen uit moest halen. En het kleed helemaal breder moest leggen. En dan gewoon moest gaan staan. En zo die kaarten op moest gaan leggen. Ja, dat schoot allemaal niet op. Dus ik ben blij dat dit allemaal goed oppast. En ik ga nu vertellen hoe ik mijn werklegging altijd doe. Nou goed, even voor jou. Je kijkt, dit is echt wel een legging voor mensen die, voor jou, met verschillende banen. Dus kijk even of je dat hebt natuurlijk. En dan heb je natuurlijk, Expanter Lulleman, waar ik mee werk. Ik kijk natuurlijk wat mijn werk is, hè, dus de werkzaamheden die ik heb. Dat geldt ook voor jou. Bijvoorbeeld als je werkt in de geestelijke zorg, nou dan pak je deze kaart. En weer doe je met communicatie, pak je die kaart. Weet je wel, werk je in een viswinkel, hoppa, doe je deze. Nee, allicht, je kijkt gewoon welke kaarten voor jou uitkomen. Reformzaak, nou dan pak je die, heb ik zelf ingewerkt, pakte ik die kaart. Kwam ook gewoon uit, weet je wel. Goed, dus werk je met een tuin of werk je als tuinarchitect of wat dan ook, dan pak je die kaart. Ik kijk nou even voor mezelf als voorbeeldlegging. Even kijken, want al die kaarten. Werk je bijvoorbeeld in een dierenzaak of als tandartsassistent, dan kan je deze ook pakken. Werk je als verpleegkundige op de kraamafdeling, pak je deze kaart. Nee. Werk je met internet, filmpjes, of werk je sowieso op internet, dan pak je deze kaart. Pak ik zo altijd erbij. Dus die kan je sowieso erbij pakken als je natuurlijk op internet werkt. Ja, werk je spiritueel. Dan kun je een spirituele job. Werk je ZZP'er, dan pak je die erbij. Kan je die erbij pakken. Nou, als je met filmpjes werkt, editen, pak je deze erbij. Goed, het kan echt juwelier. Hoppa. Of sta je in een juwelierszaak, pak je die erbij. Nou ja, jij weet zelf vast genoeg welke kaart je erbij moet doen. Zorg ook altijd dat je deze er sowieso in hebt. Of deze kan ook als jij de legger bent en je bent een man. Maar kijk even, spiritueel. Als je spiritueel werk hebt, dan is deze. Werk je bijvoorbeeld met teksten, dus als journalist. Even kijken, dan pak je deze.
Of je pakt een boek, dan kan je ook kijken welke je wil hebben. Dus kijk, dus ik zou zelf dan zeggen van, ja goed, ik werk dan met een journalist samen. Teksten overtypen, nou, internet, spiritualiteit, daar werk ik mee. En ik werk ook, dan zit ik even te denken welke kaart ik daarvoor mee zal gaan pakken. Ja, oké, ik heb voor mezelf even zo gedaan. En ja, hier zijn filmpjes, zeg maar. En dit zijn dan mijn readings. Dit zijn dan werken van een journalist. Nou, dit is dan de healings die ik geef en ook healings op afstand. Dus dit zijn voor mij de kaarten. Ja, het zou voor mij ook, het huis zou dan voor mij inderdaad ook wel erbij mogen liggen. Dat is deze jongen. En omdat ik toch altijd wel bezig ben met nieuw werk, zeg ik gewoon nu tegen de kaart, weet je wat? We gaan gewoon met deze verder en dan is dit de kaart voor nieuw werk. Dus mocht er nieuw werk komen, dan is dit dan de kaart voor nieuw werk. Ja, zo kan jij het ook doen. Stel je voor je hebt, en ik heb net al wat kaarten laten zien. Stel je voor je werkt in een gokhal, ik zeg maar wat. Maar dat kan, ik ken iemand die werkt in een gokhal. Ja, dan pak je kaart, deze kaart. Of je werkt in een boekhandel. Nou, dan pak je deze kaart, weet je. Je kan ook kijken en je werkt al in de boekhandel en zeg maar in de gokhal. Je kan verschillende banen hebben. Of je werkt, wat kunnen we nog meer doen? Met communicatie, wat ik net al zei. Het kan ook zijn dat je zegt, nee, ik werk daarnaast ook in een viswinkel. Dan pak je deze. Het kan ook zijn dat vissen die staan voor allerlei dingen. Hè? Het kan ook zijn dat je met financiën werkt. Of je werkt echt met vissen. Of je werkt op intratuin bij de vissenafdeling. Dus die kaart kan echt voor verschillende beroepen staan. Dus het staat niet voor één beroep, laat ik zo zeggen. Dit kan er staan, zeg maar, wat coach kan. Dus net als kaart 30, meestal staat kaart 30 voor, maar deze kan ook. Ja, dat is ook de oplossing. Maar kan ook staan voor werken in een, waar ze sleutels maken of wat dan ook. Dus dat je als makelaar werkt, weet je. Dus je kan echt verschillende kaarten kan je doen. Ik ben er al zo op doorgegaan met beroepen en andere werkleggingen. En dan kun je eigenlijk ook nog wel zien wat voor. Nou, deze staat dus echt sowieso voor coach. Daar kan je ook voor doen. Of sekstherapeut kan die ook voor staan. Dus goed, mocht jij dus verschillende beroepen hebben. Je kiest dus bijvoorbeeld, je hebt 4 beroepen. En dan kies je bijvoorbeeld deze uit. Of je bent kapster, kan ook. Weet je kan echt wel heel veel kanten op. Ja, je bent ZZP'er, dus dan kan je die er ook, als je het bent, kan je deze er ook bij leggen. En dit zou je zeggen, nieuw werk, wat je misschien heel vaak ander werk hebt. Dus misschien ook wel leuk om te kijken of er nieuw werk aan te komen is op een of andere manier. Nou, je zorgt altijd bij dat je persoonskaart erbij ligt, dat sowieso. En misschien ook wel leuk een wetsvervulling. Hup, doe je er ook bij. Of een verandering. Hoppa. Of dat je ineens een bericht krijgt over ander werk of zo. Dat is ook wel leuk. Nou, ik doe er zelf altijd wel de persoonskaarten erbij, omdat ik dat gewoon interessant vind. Dat ik ook heel veel met werkgevers te maken heb. Of als ZZP natuurlijk niet, maar dan kunnen ze je natuurlijk inhuren. Maar in ieder geval zorg ik altijd dat de 2 vrouwen erbij liggen. En de 2 mannen erbij liggen. Sowieso als persoonskaarten, dat ik erbij lig. Dus daar ga ik altijd wel van uit, natuurlijk. Dat maakt het ook wel wat leuker. Dus de vrouwen liggen erbij en de mannen liggen erbij. En voor de rest, kijk ik gewoon. Nou, in ieder geval heb ik nu al, als ik het zo bij elkaar optel, met alle personen, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13 en 14 kaarten. Die heb ik sowieso. En dan ga ik nu even op gevoel. Dan kan je ook doen gewoon op gevoel. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Nou ja, nog eentje mag je dan hiervan pakken. Kijken welke jou het meeste aanspreekt natuurlijk. Of voor je gevoel. Nou, deze. Toch voor de zekerheid altijd even natellen. Heb je hier 11 kaarten? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. En ja, die kunnen weg. Heb je een gewone Lulleman, dan kan je gewoon sowieso gaan leggen. Ga ik ook nog wel weer een keer doen hoor. Ga ik er gewoon een voorbeeldlegging doen met de gewone Lulleman. Want anders dan is het natuurlijk ook wel leuk voor de mensen die gewoon een Lulleman hebben. En zeker met de huizen. Oh, er springt er al één uit. Dat is een hele mooie kaart. Een hele zonnige mooie kaart. Het is een voorbeeldlegging natuurlijk, maar toch is dat mooi als de bij jou eruit springt. Dat betekent het nou ja, heel veel succes. En niet zomaar hè, dit is echt een mega. En hij valt niet op zijn kop. Hij vult er gewoon uit. Het gebeurt heel vaak dat er bij mij een kaart uitvalt. En dat kan bij jou ook zo zijn. Valt er bij jou een kaart uit? Denk dan niet, maakt niet uit. Nee, het is heeft altijd een betekenis. Altijd. Valt hij er zo uit of valt hij er andersom uit? Moet je ook even naar kijken. Valt hij er zo uit, wordt het een beetje moeilijk. Maar het heeft sowieso een betekenis. Vallen alle kaarten, nou gaan ze nou helemaal door je handen heen en vallen ze allemaal. Ja, zie je het dan als op het moment als een soort chaos en zo. Dan is het natuurlijk niet, dan kan je natuurlijk niet zeggen één kaart is belangrijk, want dan is het gewoon een chaos. Goed, je zegt tegen de kaarten, het onderwerp, het is een werklegging. Het is niet zomaar een werklegging, het is een werklegging met verschillende soorten werk. De verschillende soorten werk heb je erin gestopt als kaart, je hebt gekeken. Je hebt misschien ook de personen erin gestopt, je hebt misschien ook de ZZP-kaart erin gestopt en je hebt misschien ook gedacht, nou, ik heb zoveel werk, misschien krijg ik er wel nieuw werk bij. En heb je ook de slang erin gestopt. Of een andere kaart waarvan jij denkt, dit geeft aan nieuw werk. Maar net, want er is geen kaart voor. Het kan net maar zijn wat jou aanspreekt. Nou, de personen kan je er ook bij hebben gelegd en de kaarten nog meer die jou aanspreken. Je gaat schudden. Je gaat denken, dit is een werklegging, dit is een werklegging voor verschillende soorten werk. Werk wat ik erin heb gestopt. Ik wil kijken wat mijn werk of mijn verschillende soorten werk mij gaat brengen in de toekomst. En of er nog ander nieuw werk komt. Dus het is een beetje een combinatie. Een vraag van Jacqueline. Een mooie duidelijke vraag en daar ga ik mee aan de slag. Nou, net zo lang, maakt niet uit, alle tijd, ook al duurt het een uur. Je gaat net zo lang schudden en doen totdat het goed voelt. Of dat het voelt dat je hem op moet houden, laat ik zo zeggen. Het gaat wel om een grote legging, hè, dus dan kan je niet zomaar stoppen of wat. Nou, dan gaan we nog even kijken of alles goed resoneert. En dan is het ook maar weer net van welke kaarten ga jij, welke kant ga je leggen. Ga jij het zo leggen, zoals ik nu doe, en zo schudden, of schud jij het zo en leg je het zo neer. Dat maakt allemaal niet uit, het is maar net wat jij wil. Vroeger was ik daar heel erg rigide in, van het moet per se zo en zo en zo, maar daar ben ik een beetje van afgestapt. Dus ik ben gewoon een beetje aan het kijken van hoe en wat. Nou, ik ben heel benieuwd. Voorbeeldlegging over verschillende soorten werk. Waar lig jij en waar ligt de rest? Nou ja, goed. Waar ligt de rest? Dat is altijd leuk. Het is altijd wel weer spannend om een grote legging te doen. Het is voor mij weer een tijd geleden. Voorbeeldlegging is dit. En sowieso met, weet je, om het aan jullie te vertellen, grote legging. Omdat, ik kon daar nooit goed, het was nooit duidelijk. Het kleed was nooit duidelijk. Het kon nooit duidelijk. En nu met een overhead, waar ik heel blij mee ben.
gekregen voor mijn verjaardag. En daarom ga ik nu mijn eerste echte filmpje maken. Goed, waar lig jij? Jij ligt hier. Je ligt op schop. Als voorbeeld, je ligt op schop. En eigenlijk betekent het dat als je helemaal links ligt, dat het verleden, ja, is er niet. Je kan natuurlijk het verleden altijd, als je het een soort omrolt, is dit het verleden. En kan je dat weer hier neerleggen natuurlijk. Maar in principe hoeft dat niet. Als je niet naar het verleden wil kijken, dan doe je dat gewoon lekker niet. Dus dit allemaal de toekomst. En het kan zijn dat je nu even denkt van, oké, wanneer gaat die grote klapper komen? Wanneer gaat het allemaal gebeuren? Want eigenlijk ben je nog een beetje aan het wachten op iets. Zeker wat betreft, kan we kijken naar nummer 10, hè, kaart die eronder ligt. Ja, in mijn geval is het dan filmpjes editen. Van, goed, gaat dat, bijvoorbeeld hier, als ik hiermee bezig ben met jullie, met de filmpjes editen van, gaat dat goed, gaat dat goed? Weet je wel, altijd belangrijk. Die kaart, ligt andersom, kan zijn als voorbeeld van, het is even niet wat ik wil, of de vooruitgang, dat even niet is wat ik wil, kan je ook altijd naar kijken. Je kan ze bij elkaar optellen, weet je wel, de groei, de vooruitgang van, en dan kan je ook kijken naar jouw werk. Je kijkt sowieso even naar het werk, die kaart heb ik er wel even neergelegd. Nou, waar liggen al die werkkaarten? Deze heb ik neergelegd. Dus dit is een rijtje wat gaat over internet, over filmpjes maken. Filmpjes wat ik maak zeg maar op Le Normand site, op YouTube. Hup, daar gaat hij over. Nou, dan is deze even invoelen van waar gaat hij over. Ik heb gezegd nieuw werk. Komt er nieuw werk. Dus dat gaat dan over nieuw werk. Komt dat er. Dan heb ik gezegd van, even kijken, waar liggen die andere kaarten? Ja, dit. Hè. Ik heb gezegd van, hoe gaan mijn healings op afstand en mijn gewone healings in mijn studio, hoe gaat dat zich ontwikkelen? Dus dat is geteld ook weer als kaart. Ik heb gezegd, spiritualiteit, de readings die ik geef, hoe gaat dat dan? Dat is ook weer kijk je ook weer een strook naar die legging. Dus dit is weer apart werk, zeg maar. En ik heb gezegd, hoe gaat het met zeg maar de transcripties? Dat heb ik ook gevraagd, zeg maar, als voorbeeld. Nou, goed. En dat zijn dus, dan kijk je ook weer naar het stroofje hier van wat gaat dat worden. Dan gaan we even kijken naar de filmpjes. Nou, het kan even zijn dat het even wat geduld hebben. Dat zie je ook wel, even wat geduld hebben. En hier ook, dat is ook even geduld hebben. Wel, het is ons altijd een goed begin. Alleen het is gewoon even dat je geduld moet hebben van hoe het zich gaat ontwikkelen. Nou, dan heb ik nieuw werk. Komt een nieuw werk aan. Even gekeken. Nou, als ik het zo zie, hij ligt andersom. Dus die ligt andersom. Die ligt andersom. Ja, goed. Dan zegt het mij eigenlijk al van dat er niet echt meteen nieuw werk aan zit te komen. Er zit natuurlijk vrij vlak hier. Hier al. Dus dat zegt eigenlijk van nee, komt er niet aan. Dan kijk ik even naar de healings. Ja, als ik het zo bekijk, healing, werk, dus healing, werk, dat helemaal goed. Als voorbeeld even, als ik dan zou zeggen, dit, ook groei, ook een soort contract of een soort van, weet je wel, van komende mensen wat dat betreft. Nou, reviews kan het ook mee te maken hebben. Ja, dat gaat allemaal gebeuren. Nou, werk zit ook goed. Ook helemaal oké. Hij zit wel op de muizen, dus het is wel een beetje van even goed plaatsen op de pas. Wat betreft kijken van hoe je alles in goede banen kan leiden. Dat is gewoon even een dingetje. Nou, dit is ook weer dat je voor een bedrijf werkt of in ieder geval bezig bent met een bedrijf en wat dan ook.
Dit is ook weer werk. Kaart 32. Je ziet het huis. Dat is ook weer werk. Dus dat zit allemaal hartstikke snor. Nou, dan heb je ook nog gezegd van, in mijn geval, spiritualiteit. En dat heeft dan weer te maken met readings. Nou ja, dat is op zich, hij ligt andersom. Dus dat is wel even een dingetje. Dan zou het zo zijn dat de readings, daar zou je misschien niet zoveel tijd aan besteden op het moment of in de toekomst. Want daar gaat het eigenlijk om. Ja, dit ook, dat is ook spiritueel, heeft dit te maken. Dit zegt ook eigenlijk van, het kan zijn dat het wat wankel is of dat het niet zo, dat je daar niet zo mee bezig bent. Nou, dit ook. Het geeft ook eigenlijk aan, de vogels liggen andersom, dus je zal met die readings niet zo bezig zijn. Het kan ook voor elk ander werk zijn. Hè. Ligt hier bijvoorbeeld de muis omdat je tandartsassistente bent en je hebt hier die vogels, dan zou het ook even zijn dat het daar even dat het wat minder is wat je aan het doen bent. Dus leg even voor jezelf de kaart neer waarvan jij dan denkt van, die trek ik. En nou, dit is ook weer, heeft ook weer te maken met financiën in het werk, kaart 34. Dat is er wel, want de kaart ligt niet op zijn kop, dus er zijn wel financiën. Daar kan je dus wel op rekenen. Dus als je deze optelt, is het weer kaart 35, dus op zich kan je er op rekenen. Alleen wat minder, omdat dat je eigenlijk met andere dingen bezig bent. Goed, nou, in mijn geval de transcripties. Daar kan een verandering in komen, maar het kan zijn dat het wat minder wordt. Dat diegene zegt van, nou, er is wat minder behoefte. Dat kan zijn. Hij ligt wel niet op zijn kop. Dus op zich kan er ook een nieuw begin zijn, maar dan moet ik even kijken hoe en wat. Dit ligt ook niet op zijn kop, dus het heeft ook alweer te maken met dat er toch op de een of andere manier wel werk in is. En over gestaag zo doorgaat, dat wel. Alleen misschien minder dan dat je denkt op het moment. Dat zou goed kunnen. En je kan ook bedenken van, nou, dit rijtje ligt, zeg maar, voor goed, in dit geval teksten. Kan ook voor wat jij zeg maar invult. En als je denkt, want dit rijtje ligt er ook bij. En dat kan ook wat te maken hebben met, dat er misschien een andere iemand is die het over gaat nemen of zo. De transcripties, dat weet ik niet, dat zou kunnen. Of dat het even niet zo is omdat er even geen werk is, dat kan ook ermee te maken hebben. Dat hij weer afhankelijk is van het werk wat hij aangeleverd krijgt natuurlijk. Dat er wel even een blokkade is, op de een of andere manier daarin. Nou ja, dit ook weer, het ligt niet andersom, dus de wil is er wel. Alleen, het kan zijn dat er gewoon even wat minder is. Of misschien omdat de healings gewoon heel goed gaan, dat jij daar ook minder tijd voor hebt. Dat kan ook natuurlijk. Dan kijk je natuurlijk ook nog even naar de hoekkaarten. Daar kijk je natuurlijk altijd naar, de hoekkaarten. Nou goed, die liggen andersom. Dus dat is wel even van, een dingetje. Van, hoe kan ik nog zorgen dat het werk wat meer gaat vlotten. Die ligt hier. Dus op zich, de ruiken is natuurlijk wel goed. Aan de ene kant. Deze ligt hier, dus deze heeft meer invloed. Dus op zich geeft het wel aan, er wordt wel vermeerdering in van wat dan ook. Als je het bij elkaar optelt, is het 9 en 29 is het 38. Nou, doe je 36 vanaf, dan komt er ook alweer de klaver tevoorschijn. Dus dat is wel een geluk. In die zin dat er een stukje meer geluk is. De klaver, als je 31 hebt, die heb ik net wel getrokken. Gewoon, dat betekent dat je heel erg een goede vooruitgang hebt in je werk. 2, de klaver betekent het ook, maar dan meer in stapjes. Dus het gaat dan meer in stapjes, het geluk. Nou, je kijkt ook even hier. Dat is een nieuw begin. De kaart ligt niet andersom, dus het is gewoon een nieuw begin. Het kan te maken hebben met een werkgever of iemand die jou als ZZP'er wil inhuren. Tel je bij elkaar op, dan heb je 36. Kan ook weer te maken hebben met spiritualiteit in dit geval.
Deze hoekkaart 25, dat is dus eigenlijk een werkgerelateerde, hè, hoe is jouw vibe ten opzichte van anderen, wat betreft de werksituatie, het contact eigenlijk. Nou, dat staat dan weer op 36, dus dat is wel een dingetje van dat het bepaald werk kan, dat bepaald werk wordt afgesloten, maar het kan ook te maken hebben, even een mond vol, als je in de spirituele business zit, waar die kaart dan bij mij voor stond, hè, de spiritualiteit, dat het te maken heeft met juist wel die verbintenis. En ben ik benieuwd, want dan ga ik even 36, hè, nou ja goed, 36, 25 kan je eigenlijk nooit bij elkaar optellen, want je moet er altijd 36 van aftrekken, dus je houdt altijd 25 over. Dus die werksituatie is in dit geval, omdat het over spiritualiteit gaat, in dit geval goed, omdat je daar ook echt de kaart voor hebt gelegd. Een van die 4 kaarten, zeg maar. Dan kijk je natuurlijk even naar de man, hè? De man en de vrouw, de aparte man en de aparte vrouw die daar ligt, de externe man en de, nou het kan zijn dat je van een externe vrouw juist wel die, ja, dat je daar werk van krijgt, want het is niet voor niks. Er ligt wel weer een kaart onder die dus te maken heeft met problemen. Daar ben ik wel heel erg benieuwd naar, want het is 21 en 18. Als je die bij elkaar optelt, kom je aan 39. En dan is ook weer de dobbelsteen, hè? Dobbelsteen, dus dan moet je ook even in de gaten houden van, er kan een kans komen in dit geval. Kan een kans komen. En als je dan 36 van aftrekt van 39 is 3. Dus dat betekent ook weer een verandering. Dus op zich is het wel goed, maar ik zit alleen een beetje te denken van, waarom ligt die kaart dan als blokkade? Ik moet wel zeggen, zij ligt boven en zij ligt op een goede kaart. En ze liggen niet op zijn kop. Dus het kan zijn dat de problemen overwonnen worden. En hier zie ik ook weer die gelukskaart liggen. En als je dat dan met transcriberen dan optelt, dan komt het weer op 29 op de dame, op degene die jij bent, als jij de legging legt, laat ik het zo zeggen. Maar in ieder geval, ja, het is echt wel mooi dit. En ja, er komt ook weer toch wel werk aan. Toch, op de een of andere manier. Ik heb wel het gevoel dat dit rijtje, dus dit werk, gewoon in 2 rijtjes ligt. En als ik dan kijk naar bijvoorbeeld dit werk, dan ligt het gewoon in 1 rijtje. Nou, was dus nieuw werk wat ik vroeg. Dat ligt gewoon ook in 1 rijtje. Dan heb je natuurlijk dit. Daar kan je ook even naar kijken. Nou, ik zou gewoon dit zien als wat te maken heeft met je werk in het algemeen. Dus nou, er komt dus verandering. Er komt verandering financieel aan. Dus dat komt eraan. Kan ook te maken met dat de verandering met een man aankomt. Dat kan ook dat het een beetje met een man te maken heeft. Hier ligt ook een man, dus dat is ook in de werksfeer. Die ligt op de communicatie. Nou, de man ligt niet op zijn kop. Dus er kan weer een communicatie komen. Als je dat bij elkaar optelt, 28 en 12, wordt het 40. Nou, trek ik dat eraf, 36 wordt het 4. Dus een ZZP'er kan je wel te maken hebben met een man, zeg maar. Die, ja, komt in ieder geval verandering in geld. Dat wel. Hij ligt wel op zijn kop, maar de problemen worden waarschijnlijk overwonnen, want deze kaart ligt onder deze kaart. En het heeft wel te maken met bergen. Dus het is wel even een dingetje van, maar nogmaals, hij ligt wel erboven. En als je deze kaart ziet, ja, dat kan ook toch wel te maken hebben met groei, al zou het wat langzaam gaan. Goed, dit is altijd wel een kaart in het werk van waar ligt je passie? Waar ligt jouw passie? Dat is gewoon heel erg mega belangrijk. Nou ja, goed, als ZZP'er, daar ligt dan je passie in dit geval. Even als voorbeeldlegging. En nou, de strijd is gestreden. Het is allemaal, wordt wat in een rustig vaarwater. Er komt wel groei. Maar ja, hij ligt wel andersom, dat wel. Maar dan betekent het juist in deze gaat, als hij zo ligt, is het juist ja, stress, ruzie, dat soort dingen. Maar hij ligt zo, dus er komt wel weer wat meer rust, zeg maar, wat betreft het werk. Nou, dit kan ook wel weer gaan om een man, want hij ligt andersom.
of om een leidinggevende, want hij ligt andersom. En een beslissing misschien die je gaat maken in het werk, in de toekomst, van waarvan je denkt van hé, die beslissing wil ik graag maken. Kan ook weer te maken hebben met, als je dat optelt, 22 en 6 is 28 met een man, met een leidinggevende. Dus dan komt hij weer, nou, dit is de problemen worden overwonnen. Dit gaat om het probleem, want hij ligt natuurlijk andersom. De problemen worden overwonnen. Hij ligt op 31. Goed, deze kaarten zijn ook minder belangrijk, zeg maar. Deze kaarten zijn het belangrijkste. Die zijn het belangrijkste. En hoe meer je nou zo schuift, hoe minder belangrijk het wordt. Je kijkt natuurlijk met je persoonskaart altijd even, schuine lijnen pak je. In dit geval gaat dat niet, hè, want dan zit je in het verleden. Maar daardoor kun je wel deze 2 rijtjes, als je die zou pakken, dat past dan net niet op het kleed. Dat gaat dan echt niet. Maar deze 2 rijtjes kun je oppakken, die kan je hierin leggen. En dan kan je dus wel die schuine lijn maken naar het verleden. Want deze kaarten geven ook verleden aan. En je kan het ook zo doen. Dus dat je ook kijkt naar deze kant. En dan pak je deze rijtjes. Dan zou je deze hier neerleggen, zeg maar. Zo, weet je wel. Als vrouw, maar het past er net niet op. En dan kan je ook even kijken naar het verleden. Want dan kan je die schuine lijn afmaken. Wat op dit moment het belangrijkste is in jouw leven. Nou, dat is weer een hoop verteld. Dus het belangrijkste is jij, hè? Of de man, als jij een man bent en de legging hebt gelegd. Dan kijk je natuurlijk naar deze kaart. En dan kijk je ook natuurlijk, ik doe even dat de vrouw het gelegd heeft, anders raak ik even helemaal in de war. Maar anders, je kan het ook net doen of jij dan de man bent, hè? Dat je hier ligt. Dat begrijp je natuurlijk wel. Goed, dus je kijkt naar deze lijn. Die is heel belangrijk, dat is toevallig het nu. En je kijkt naar die lijn, dan begin je bovenaan, zo naar beneden. Of je kijkt naar deze lijn en dan begin je ook hier en zo naar beneden. En dan plak je deze daar achteraan. Je kijkt naar de hoekkaart altijd, ligt aan hoeveel tijd je hebt natuurlijk. Dus je kijkt naar de hoekkaart, die is ook mega belangrijk. Dus ik leg nu even uit wat de meest belangrijke kaarten zijn. Nou, wat ik al zei, nog even een beetje stroef op het moment wat betreft nieuwe dingen en dat soort dingen. Nou, er komt wel een nieuwe vrouw aan die wel iets van werk gaat brengen, want het is een soort gift, hè, wat je hier ziet. Dus er kan wel weer nieuw werk aankomen. De werk is, dat kan met spiritualiteit te maken hebben, als jij de spiritualiteit hebt gelegd. Anders betekent het misschien wel een soort einde aan van iets in het werk, in de communicatie. Of hoe de verstandhouding is op je werk of op verschillende soorten werk. Nou, dus ook te maken met open. Dus er komt wel een nieuw begin aan wat betreft, want dit is open, dus hij ligt zo en niet andersom. Dus er komt wel een nieuw begin aan met spiritualiteit, want als je dat dan bij elkaar optelt is het spiritualiteit. En deze kaarten zijn minder belangrijk, die hoekkaarten zijn wel belangrijker. Nou, dan kijk je dus naar, waar ligt je hart? Nou, daar kan je altijd naar kijken, kan je ook weer zo naar kijken. Of zo naar kijken, altijd daar beginnen en dan zo zeg maar optellen en de 36 er steeds van aftrekken. Je kan sowieso financieel kijken. Dat is deze kaart. Ja, dat zal nog wel even een dingetje zijn. Omdat hij andersom ligt. Er komt wel verandering in. Dus in principe zou het wel, maar ja goed, hij ligt andersom, dan zal deze ook andersom liggen. Dus het kan zijn dat het nog even financieel op zich laat wachten. Ik zie dat dus wel een samenwerking met een man ook. Ik zie ook wel goede communicatie. Ik zie hier ook een goede communicatie. Hier zie ik een nieuw begin, ook een man. Dus ik zie hier een nieuw begin en ik zie hier een nieuw begin. Dat is dan wel weer mooi. Dus dan zie ik wel een nieuw begin in. En je kan kijken naar ZZP hier zijn. Nou, dit ligt dan wel even andersom. Dat is wel even een dingetje. Het kan zijn dat dat er hier nog wel even moeite wordt. Of dat er even wat moeite is in wat je wil. Een beetje een strubbeling, laat ik zo zeggen. Hè? Dan gaat een beetje met, als ik het zo bekijk, zo van, gaat omhoog, gaat weer naar beneden, dan gaat het weer omhoog. Als ik zo kijk, zoals het leven ook natuurlijk echt is.
Maar nou, je hebt dus verschillende kaarten. Net wat ik zei, dus ik zal nog even alles herhalen. Want dit kan je wel duizelen, dus het doet best wel veel wat er wordt verteld. Maar goed, je kijkt dus even waar je zelf ligt. Dat is gewoon het allerbelangrijkste. Daar begin je mee, daar of daar. Dan kijk je natuurlijk naar, als je deze kaart hebt gelegd, naar of ze andersom liggen of niet. Ja, dat zijn dan mensen waar je mee te maken krijgt, die hoge positie hebben, deze twee. Deze wat minder, maar dat is natuurlijk nu op het moment. Dat is een wat mindere positie, maar op zich loopt dat ook door. Maar dit is echt wel toch wel een verandering in dingen. Alleen ben ik benieuwd, omdat deze andersom ligt, wat dat dan precies betekent. Nou ja, goed, ik kan het wel even optellen. 27 en 17. Tel ik even bij elkaar op, want ik ben toch wel erg benieuwd. Nou, dat wordt dan een 44 min 36, 8 is toch een nieuw begin. Goed, waarom die andersom ligt, weet ik niet. Misschien dat het te maken heeft met ander soort werk, wat betreft de teksten die ik uittyp. Ja, dat wordt allemaal, dat zal in de toekomst allemaal duidelijk worden. En je kijkt dus naar jezelf, je kijkt naar waar je ligt. Je ligt in het heden, dus je hebt alle toekomst nog voor je. Wat ook wel bijzonder is, want soms heb ik ook dat ik helemaal daar ligt, zeg maar. Maar in ieder geval kan je gewoon alles bekijken. Je kan alle werk bekijken wat je hebt gedaan. Ben je bijvoorbeeld, werk je, ik zeg maar wat, in een dierenzaak. Of werk je in de dierentuin, ik zeg maar wat, kan je dus ook weer kaarten verpakken. Of je werkt als verpleegkundige, dan kan je dus kijken naar deze, als je deze kaarten voor hebt getrokken. In een boekhandel, dan kan je deze kaart pakken, weet je. Dus je kan echt de kaarten pakken die jij zelf, maar wel van tevoren even bedenken van die kaart staat voor dat soort werk. Nou, en er kan dus 1 rijtje voor werk staan. Er kunnen ook 2 rijtjes voor werk staan, voor hetzelfde werk staan bedoel ik. Dus dat dit alle 2 voor hetzelfde werk staat. En dat dit rijtje voor 1 werk staat, dat staat dan voor nieuw werk, wat er dan niet aankomt. Nou, weet je, dus je kan echt denken van, deze transcriptie van oké, dat zijn dan 2 rijtjes die ermee te maken hebben. Maar je kan ook kijken naar, wat nog meer? Deze kaart, de healingen. Of dat 1 rijtje is of dat er 2 rijtjes zijn die met elkaar te maken hebben. Dus dan moet je even voor jezelf gaan invoelen. En dat is het eigenlijk. Nou ja, goed. Dus heel veel informatie. Maar dit is dus echt een hele geweldige legging. Even een voorbeeldlegging, maar echt wel een heel geweldige legging voor als je zeg maar verschillende soorten werk doet. En daarmee kan je natuurlijk ook nog vragen voor bepaald werk van joh. Maar meestal zie je dat ook wel in de kaarten van hoe gaat het verlopen. Want dat is dan eigenlijk de vraag. Het is een werklegging, dus het thema is werk. En de vraag is hoe gaat het werk, of gaan de verschillende soorten werk verlopen. En dat ga je natuurlijk als je gaat schudden en je gaat wassen en je gaat schudden. En dan ga je die vraag in je hoofd nemen en daar ga je op concentreren. Dat is natuurlijk het allerbelangrijkste. Nou, dan ga je dus leggen en je gaat er dus sowieso 11 kaarten uitpakken. Wat je niet wil gebruiken als je de Expanded Lenormand gebruikt. Nou, dan kijk je dus naar het heden. Je kijkt naar de roelkaarten, je kijkt naar de schuine kaarten. En je kan ook kijken wat je verbindt met deze meneer, zeg maar. Wat je kan verbinden met die meneer. Of die in jou resoneert met jou. Nee, hij ligt in dezelfde ding. Dus hij resoneert wel met jou. Nou, deze ligt ook. Zijn heer ligt ook bij jou. Deze liggen nog ver weg, liggen nog niet in jouw straatje. Maar dat komt allemaal nog. Dus daar kan je ook allemaal naar kijken. Ja, mocht jij nog een vraag hebben over deze voorbeeldlegging. Niet over je eigen reading. Ook niet mailen, want daar zijn andere sites voor. En het gaat dus echt om deze voorbeeldlegging. En als jij dan denkt van, joh, ik heb verschillende soorten werk. En misschien heb je wel een bepaalde werk waarvan je denkt van, ja, welke kaart past er het beste bij? En je weet het zelf niet goed. Ja, dan kan je dat altijd vragen aan, maar dan stel je die vraag gewoon hieronder.
Dus je hoeft me daar niet te mailen. Je kan de vraag gewoon hieronder stellen. Maar het gaat wel natuurlijk over deze voorbeeldlegging. Nou, Jacqueline, ik hoop dat jij een beetje uitkomt en dat je het begrijpt. Ik denk het wel. Ik weet niet hoeveel kaarten jij legt en hoeveel kaarten jij al doet. Zeg maar, ook met de huizen. Maar ik hoor het wel van je. En dan mocht de werk zijn waarvan jij denkt, ja, maar welke kaart past daar het beste bij? Dan hoor ik het ook wel van je. En in ieder geval vond ik het een hele leuke vraag. Dus leuk om deze voorbeeldlegging te gaan doen. En het kan zijn dat een ander jij of zij daar ook heel veel aan hebt. Dus bij deze.